Hallo Pyro's, vandaag heb ik een testje tussen de Condor, de nieuwe knaller, een petardo met flash, categorie F2, of en categorie 3, Super Bison. Dus, Super Bison, Condor. Ik zal ook met een fles water doen en kijken welke het hardste klapt. Dat is dus duidelijk een harde knap. Maar de lont is natuurlijk nat. De fles is zelfs kapot. En nu deze. Deze gaat duidelijk iets zachter. Ja, de camera was gedraaid. De Condor heeft hier hard geblazen. En de K3 gaat iets zachter, vind ik. Dus ja, conclusie, Condor is legaal, gaat harder dan de illegale Franse K3 knallen, waar ik dan nog niet versta, K3, waarom K3, snap je? Dit is K3 en het gaat zachter van categorie F2 flash knallen. En dit is dan wel illegaal, maar het klapt zachter. Grote bullshit in de vuurwerkcategorie, man.